Choice, kijk waar zit Ziza hier in Choppie zijn plek. En kijk, je lijkt mijn bab. Kijk, die is nog 95 rand. Kijk hier. Stunning. Zo KFC, Affe. Dat is nog op je handzakje sapay. Was het ook je dier mij niet, was het ook hier niet. En was het ook je dier alleen niet, ik gepijn niet. Zo zagen twee kanten. Yes, kom aan, ziekels, jouw eister. Loop een schuld betalen, ik zal het nooit doen niet. Maartman is het mij waar is. Zo ik denk ik zal Maartman ook betalen. Kom aan, ziekels. Lekker, hoe nog. Wat betaal je schuld, joh? Ik hou van hem. Deel niks zo van dit. Kaasje, kom eens even mee, hou van dit. Vraag, wat kom ik ze hier? Askos. Ze is zo kwijt gelijk van achteraf. Guys, zij komt pad toe.